Hoor je wat ik zeg? Bethlehem was discovered by the whore called Rahab. En Rahab heeft een soldaten-generaal getrouwd van Israël. Hoor je wat ik zeg? En nadat ze getrouwd heeft ze geboorte gegeven aan Obed. En Obed heeft geboorte gegeven aan Jesse. En Jesse heeft geboorte gegeven aan David. En Jezus wordt genoemd de Summer of David uit de hoeheid. Het onze koning is gekomen. Come on. Are you with me? Are you with me? Amen. And because of that, Rahab is remembered even today. Because why? She protected the children of God. Yes. And she didn't know. Ik wat de hoer is en elke praat. Kan er praat van mij. Maar ze heeft niet geweten. Dat is iemand wat komt. Van die zonde van die mensen. En Rahab. Amen. Dat komt op wat me zegt. Iemand kan vallen, Hendricks en drugs en alles. Je weet niet dat persoon de toekomst is. Dat is waarom je moet spreken van de persoon. Okay, let me run. Yeah, this is the last speech. Listen, there was another one who was desperate. Shalom, peace, shalom, amen, hallelujah.